Ja, daar kan je mee onder water met die. Met die auto kun je door het water rijden, dat heb ik al gedaan. Stond heel mooi in de beschrijving. Ik denk, nou, ik ga hem thuis eerst uittesten. Bad laten vollopen. Telefoon onder water. Goed, pas op. Dat heb ik staan. Eigenlijk een keertje als je bijvoorbeeld zegt, en stickeren zelf laten maken, dan wil je eigenlijk kentekenplaat bijstellen dat je die ook zelf kan laten stickeren. Flikker bijna terug naar beneden. Oké. Nou jij? Ja, met hulp kun je eigenlijk niet. Ja, toch wel. Stop. Daar heb ik iets in. Je moet hier een keer iets versturen. Pak het circuit van hier naar Wilderburg. Dan ben ik 15 euro bezig. De kusstop naar mijn
Terwijl vanuit Groningen naar Limburg is 6 euro op de baan. Dat is verder weg. Dan moet ik normaal pakket versturen via DHL. Dan zit je aan de 8, 9 euro. Ja, niks op een kap, hè. Dat is volgens mij niet zo'n goed idee. Nee. Nee, dat is een goed idee. Je zit naast het pad, Robert. Ik weet het. Op de trail. Maar dan zat ik ook weer vast op die steen. Ja, kankelijk. Oh. Oh, nee. Dat is een beetje een ravage zo. Overheen rijden. Hey, dan moet je eigenlijk recht lieren. Eigenlijk wel. Kabeltje pakken. Ja, maar je staat daar helemaal. Nee, ik had het kabeltje van de Gmail. Oh, je hebt ook een lier erop zitten. Nee, ik heb een kabel. Een losse kabel. Ga je hem wel in balans houden. Zo. Ja. Lange lier. Maar ik heb zelf een touw Denk je niet opgezet. 1 op 10? Ja, jongen. Nou, even uit beeld, Peter. Nou, even stoppen en dan een stukje rijden. Nou, krijgt hij, anders valt hij daar weer om. Nee, blijf staan. Oké. Oké. Ja? Jo. Staat in de weg, man. Krijg je in de gaten, ja. Dit ook wel, heb je inzien. Maar hij heeft er zelf gesproken. Kaas! Zo zeker weer op. Nee. Lijkt me oké. Ja, we zijn niet de rest van niets gedaan. Oké. Ja, dat loopt wel.
Ja, daar hou ik ervoor.